Ja. Oh ja. Ali. Ons Ali. Ons Ali Ali. En ons. De cookies. Voorzien daaraan niet zo bij Ali. Ons Ali, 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 Ali. Waar ben je geleerd door? We gaan leren bliksem. Man, die zie ik je dan. Zie die maakt Ali die naam is ook vreemd. Je moet die dan gaan pauzen, die gaan hier man. Ja, maar je wil me even. Weet je mij wat zijn fiets wil kopen hier? Jo, wat is je hier? Man, weet je mij wat zijn fiets wil kopen? 300 dan. Je naam is Kiewen. Hier is hij, easy. We gaan leren bliksem ook hier. Ik heb een paar mooie papjes ook wat ik wil verkopen, hier zo. Een paar mooie papjes hier zo. 300 aan de papi. Kom hoor, kom. $300 aan de papi. Dus je laat zien en een paar girls ook hier wat ik wil verkopen. Dus een paar girls ook wat ik wil verkopen hier zo bij die winkel. Bij Abdul's winkel. Aan die Nantes. Ja, hij is een blauw bakje ook wat ik wil verkopen. Hij is ook op pad. Ik wil geen bomsquat ik verkoop. Geen bomsquat. Fuck de bomsquat. Toen. Dan ga je al 50 aangeven voor die bakkie. Oh ja. Wil verkoop verkoop. Wie wil verkoop kopen bij mij? Kion, hoeveel moet ik voor jou vragen? Dus voor jou kan ik zo 70 aan vragen. Je 70 aan weer. Auto, en die is hier recht op prijs.